que sumita falta, velho. Um candidato que cotidianos de ar humano agora share mientras tanto. Se segue claro nos direitos mensura aqui. Share ou não share? Vamos assim aqui. Ok. Isso aqui. Agora subir. Ok, isso aqui. Forward. Ai, senhor. Ja, oké. Zo gaat het geregeld. Dan zetten we WhatsApp genamping hebben net tussendoor. Oké. Oké. Nou, wacht. Hermana papi, met de hermana. Mis personas. Oké. Testing, probando. Yes. Ok. Bueno, tengo mi mic en calle fo. Me dice un call, mi mute is nang on entry, o so si no. Continue, no is mute. Lo aquí. Ok, I think no está ready. Ok, yeah, no está ready aquí. Feliz noite para cada de nós presente. Nós temos riba e 4 dias, algo assim, né? De nosso seminário / campanha aqui, intitulado eigenlijk também Noviazgo, Matrimônio, Divórcio e Reconciliação. E nós estudamos. Ja, Een goedenavond wil ik jullie wensen. We zijn weer vanavond bij onze 14e campagnedag. Campagne seminar avonds. Yes. E we não estamos em nossa winterstudie. En vandaag zijn we hier zoals we al aan het studeren waren. Juist, dan zeg je het thema we nooit kunnen weten oren e appetit seksueel domina. We zijn nu bij het thema aangekomen welke luidt wanneer de seksuele lust overheerst. Juist. En toen kan je zeggen bisa botta dimi, botinko asilo que me pidi. Jij bent voor mij. Jij moet doen wat ik vraag. Exceso sexual y pasión animal. Seksuele toegang en dierlijke lust. Oké. Onda bota ainda? Zij te pergunta. Waar ben je nog? Oké. Dus nós estamos viajando, mas nós estamos vindo estudar e pareja está viajando através do santuário. Zoals we aan het bestuderen zijn, de echtpaar die is aan het reizen in de heiligdom. Correcto. Então eu me disponível no spotlight para tu spotlight. Oké. Ook se tu me se mira. Oké, dus nós chegamos em mesa de pão. Sim, nós estudamos toch? Em mesa de pão. We zijn bij de broodtafel aangekomen. Dat hebben we toch bestudeerd, de broodtafel. Ja, é mesa de pão. Então, em Nanang, nós sabemos que pão representa a palavra de Deus. Daar weten we dat de brood, de woord van God, representeert. Correcto. Anterior é nós que sabe que a palavra de Deus está sim a nós, enquanto de sexualidade. En dan willen we weten wat de woord van God ons leert
wat betreft seksualiteit. Juist. En toen die mis, start recording. Recording in progress. Juist. Então, logicamente, maneira nos estudia, Deus quer topa nos ding in lugar santíssimo. E que topa nos. Logisch, zoals wij gestudeerd hebben, wil God ons ontmoeten in de lugar santo, Juist. Ja, in de santíssimo. heilige, in de allerheiligste. Juist. Plek. Juist. E Deus que topa nos, pero nos tinko passa na cada de mueve lang promeco nos dan. Daar weer God ons ontmoeten, maar wij moeten door, langs al die meubilair van de santuario langs gaan. Juist. Que man die nos maneira nos mira riba pantalla, vem 2 Timoteus en 3:16-17. Zoals we op de pantalla zien, 2 Timotheus 3:16 tot en met 17. Juist. Nos mira que palavra of e pan da sirvi pa ciança. We zien dat de woord, de brood, dient om te leren. Juist. Não solamente sei para repreendimento também. Niet alleen voor dat, maar ook om je te. Reproof. Ik ben. Rebuke. Dus Timotheus 3:16. Ook om te onderrichten en te verbeteren. Juist. Ja. Para correção, para educar, tem justiça, para a gente de Deus porta perfeito, equipar cultura, bom obra. Oké. Juist. Elk van God ingegeven schriftwoord is ook nuttig om te onderrichten, te weerleggen, te verbeteren en op te voeden in de gerechtigheid. Ja, oké. Opdat de mens Gods volkomen zij, tot alle goed werk volkomen toegerust. Ja. Oké, dus a noite nós seguimos nossa cora também, nossa dilco é círculo sagrado, mas nós mira riba pantalla. Zoals we op de beeldscherm kunnen zien, we zijn bezig met de heilige cirkel. En nós mira que cada esposo e esposa tem na individualidade. We kunnen zien dat de man en de vrouw heeft zijn eigen Individualiteit, ja. individualiteit. Juist. Dus, dan tem promenang obligação, nós cada nos obligação com Cristo Jesus. Dus ze hebben hun plicht, ieder van ons, met Jezus Christus. Correto? Pessoa de com, nós te pertenece na Jesus, na primeiro lugar. En waarom? Omdat we tot Jezus behoort op de eerste plaats. Correto? Pessoa compra nos com seu sangue precioso. Omdat Hij ons had gekocht met zijn waardevolle bloed. Juist. Dat we zijn ons te pertenece primeiramente na Cristo Jesus. En daarom behoren we op de eerste plaats tot Jezus Christus. Juist. Nossa corda cita que também nossa quebia passar. We hebben deze citaat ook vorige keer gelezen. Juist. Que nós temos a individualidade, nós temos o poder para pensar e agir para nós mesmos. Cada Dat we ons individualiteit heeft en de kracht hebben om voor ons ieder zelf te kunnen denken. Juist, então dizem, sin embargo, en meseta individualidade que está boude e controle do Espírito Santo. Thans moet het een individualiteit zijn dat onder de leiding is van de Heilige Geest. Juist. Pessoal, hoop bia essa que woord mal usado. Não se cuida é contexto de sexualidade, hè? Vaak wordt misbruik gemaakt
van dit. Ja, Hoe vaak het in de seksualiteit concept. juist. E nanta hasi het abuso eigenlijk die saki de bico nanta mescla e individualidad ding is die dan parega. En ze maken misbruik hiervan doordat ze hun individualiteit mengen samen met die van hun partner. Juist. Oké? E pone ku nang parega mister bij me ku lo que nanke panang parega hasi. En ze dwingen ze verwachten van hun partner te doen wat hun willen dat gedaan wordt. Juist. Kiora ku e amber bisa awo ta awo. Elke keer dat de man zegt nu, is het nu. Of vice versa, ora que mulher bisa awo ta awo tu costing zo de. Of vice versa, wanneer de vrouw zegt nu moet alles gebeuren. Ok? E nós também vamos o texto que da word misinterpretar também em 1 Coríntios 7. We gaan kijken naar de Bijbeltekst, welke Nós também beetje naje. plek geïnterpreteerd wordt. Dat is 1 Corinthians 7, Vers 4. Pero nós também beetje naje. Nós também beetje. vers 4. Juist. Ok, dus het is que na turcosta depende de action correcta de voluntad. Het zegt alles is afhankelijk van de correcte actie en de wil. Juist, mas sommige vezes é poder de escolha que Deus dá na gente, tá de não para exercer. Want het zegt, de vrije wil die God heeft de mens gegeven, het behoort tot hun. Het is hun bepalen, het behoort tot hun. Hun bepalen wat ze doen en wanneer ze doen. Juist, juist. Oké, dus het monster não está me aqui na name, so ja, ene bebiso wel, que hora como que, quanto como que, para sombra meeting e voluntad liever para escolher. Het zegt hier bijvoorbeeld als die persoon zegt wanneer ik wil, hoeveel ik wil, want ik heb de vrije wil om te kiezen. Juist, of Bijbel de visa, ora go dos bij de acuerdo, oké, en te het oké. Of de Bijbel zegt wanneer twee van dezelfde mening is, dan is het goed. Ok, pero no se mira también Adam y Eva a peca, tur dos abai de acuerdo, finalmente Adam a peca of ele sigue eigenlijk tras de su esposa. We zien dat Adam en Eva had gezondigd. Hun beiden waren mee eens, maar hij ging achter de wens van de vrouw. Ja, Achter de daad van de vrouw. Nossa corre texto aqui também, maneira de visa que não tem testemunho para a igreja. We herinneren ook de tekst, welke zegt in de boek van getuigenis voor de kerk. Juist, caminho de mostrar algo Eva de primeiro transgressor, Adam a seguir. Waarin het zegt dat Eva de eerste zondares is en Adam had haar gevolgd. Juist, dus MOE mestra bira langs visa sumiso of sujeto na su esposo. De vrouw moest onderdanig zijn aan de man. Oké, pero kita pasa hopi en de hombre asi abuso die party aqui. Maar wat gebeurt? Heel veel mannen hebben misbruik gemaakt van deze gedeelte. Juist, en asi as maneira de visa te bom na exercer poder arbitrário riba ng esposa. Het zegt dat ze een te veel een dwingende Juist, nou een dwingende hoe noem je dat? Dus ze hebben de vrouwen dan onderdrukt. Oké. Dus ora nang interpretar Genesis 3:6
Ko imuwe toch e deseo, wat kan se le sele? E deseo pa tapa o esposo, pero elo mandariba bo? Als we dan ze interpreteren dan Genesis 3:16, die zegt dat uw man over je zou heersen. Juist. Oké, juist. Anto, kita pasa, nanta si mal interpretación of mal uso die versículo aquí. Er wordt misbruik gemaakt van deze Bijbeltekst. Oké, vamos a el texto aquí arriba pantalla. Laten we deze tekst gaan kijken op Oké, de vamos a beeldscherm. 1 Corintios 7, versículo 4. 1 Corinthians 7, Ja. vers 4. Ele visa, e esposa no tem autoridade sobre sua minha culpa, sino e esposo. Likewise, ele sigue visa, e mesmo também e esposo no tem autoridade sobre sua minha culpa, sino e esposa. Tino diresa e tere verso, hermano. Oké. Juist, die is visa gewoon 1 Corinthians. Want het zegt hier dat de vrouw niet over haar lichaam beschikt, doch dus de man niet over zijn lichaam beschikt, doch de vrouw ook niet over haar eigen lichaam beschikt. Juist. Ok, dus de outra palavra, dorco é sunta de outro no modo de bisa e não tem autoridade de resumir que men empobisa não. Segundo o texto que se estabelece superficialmente. Als je deze tekst oppervlakkig leest, dan kan de ene niet nee zeggen. Não, não, empobisa não. Por sombra, o texto de bisa é outro tem autoridade de revisão. Nee, want die tekst zegt dat de andere autoriteit heeft op die andere. Imaginava que men die bota cansar, vou chegar a trabalho cansar, e sumbisavo a wo, ta wo. Stel je Is er voor, nou? je komt heel moe van je werk en dan zegt die andere nu, ja, het is nu. Uma pergunta, tá? Te exato lo qual que texto te sinha, of que En nu- outro é texto te sinha. En nu is de vraag, is dit wat de tekst leert? Wat anders leert de tekst? Agora, nós estamos aqui versículo 5, hermana, não tem no de ler, com é texto na holandês. Pero nós é comentário só. Ok. Então diz, stop de ninguém outro, versículo de seguir visa, se nota para tempo, se nota para tempo. Ze zegt van, onthoud dat elkaar niet, tenzij het onthoud van elkaar niet voor alleen maar als het voor een bepaalde tijd is. Ja, es que o consentimento de outro para você por dedicar você mesmo na oração. In overstemming met elkaar, zodat jullie kan geven aan zichzelf heilig te maken. Yes. Para Satanás não tenta você para motivo de você falta de domínio próprio. Ok? Opdat de Satan u niet verzoekt wegens uw gemis aan zelfbeheersing. Ok. Agora, dus, botin algo aqui não, que orbolecele, Er is iets hier, wanneer je het leest, yes. Dus agora, botin chega na conclusão, se bolecele de forma superficial, je komt tot de conclusie, of tot een conclusie als je het oppervlakkig leest, yes, que não por visa eigenlijk não. dat je eigenlijk geen nee mag zeggen. Pero, te sigue visto en versículo 5, a menos cita pa, bota biding oração of a uni oração, en teorie bota abstenir un rato. Het zegt in vers 5, tenzij dat je dan voor bepaalde tijd om u te wijden aan gebed, dan weerhoud je een
voor een periode. Então pergunta da hora é Kiko Pablo que men kuesaki nangela skivi. En de vraag is dan, wat bedoelt Paulus met wat hij had geschreven? Ok, 1 Coríntios, não sei se vai ter que maleu, 1 Coríntios 9, versículo 25. In 1 Corinthians 9, vers 25. Yes. Pessoal, bom, lá que nós recebemos, esta bisa, hermano vai dizer bisa, pero não me se lê inteiro texto. Sim, dat is vertaald. Não, ik ben sem vertalen mes, sem vertalen texto. De ser humano hablo dan eerst gewoon lezen Panamees. Oh. Juist. Oké. Juist. Então dice agora em 1 Coríntios 9, 25, então diz que é versículo 25, então diz e para turco ta competir em veganan ta exercer domínio próprio den turcos. We hebben over 1 Corinthians 9, 25. Juist, juist. Je Dus, kunt het in uw eigen vertaling lezen. correcto, dus domínio próprio den quanto? Den turcos. Dus Oké. zelfbeheersing in wat? Beheers zich in alles. Correcto, que men, Pablo não está contradicindo isso mesmo, ok? Paulus spreekt zichzelf niet tegen. Que men die lo qual que está ensinando que não também em 1 Coríntios 7, versículo 4 até 5. Wat hij leert in 1 Corinthians 7, vers 4 tot 5. De seksualiteit pero com, of seks com, op mate. Temperante. Dat is seks op mate. Dat is matigheid in seks. Correto. Você vai dizer com um dia fruta no espírito, tá? Domínio próprio, of temperância. Want een van de vruchten van de geest is zelfbeheersing, matigheid. Juist, oké? Dus we nou por um tecido com turdia e ainda we zou awe, tecido turdia wat erbij. Dus wij miren die kom. Het is niet zo dat de persoon zegt van vandaag en elke dag hij. Juist, pero tiene we zou pero contato Efesios 5:22. En dan zegt een mens, hoe zit het dan met Efesiërs 5, 22? Ok. Então dice agora esposa não seja sumiso na vosso mes esposo, maneira na Senhor. Ok? Dus agora, que men disse é homem bisa nu, significa esposo me está sumiso, então não tem conta é que não quieta de seu período of no, e tinko visa, ok. Begrijpen we bij deze tekst dat als de man zegt van nu, ik wil het nu, en de vrouw is in zijn menstruele periode, dat die vrouw het toch moet instemmen? Ok, agora. Nós estamos estudando a parte aqui fora, a parte físico, mental e espiritual. We gaan deze gedeelte bestuderen via de psychisch, lichamelijk en geestelijk gedeelte. Correto. Laten we kijken que site de visa nos ding, het boekje que tu bij Adventist Home. Vamos aqui de visa. Laten we lezen wat de citaat zegt uit de Adventistisch gezin. Ok, de visa, esposo nan mesterte cuidadoso. Dat de mannen voorzichtig moet zijn. Atento, constante, fiel y compasivo. Attent, gelijkmatig, attent. Y compasivo, yes. Compasivo. Compassionate. Ja, met medelevend. Ok, Kiko mas. Nang me se manifesta amor y simpatia. Ze moeten liefde tonen en sympathie. Ok, entonces si dice si nang, eso se cobula sale aquí, ¿verdad?
E divisa, se non cumpri con le parole di Cristo, Als ze voldoet aan de woorden van Christus, ok, entonces divisa, sì, non amor lo ta di un carácter, non amor lo no ta di un carácter vil. hun liefde zal niet zijn van een, hoe heet dat? Aqui não. Van een vile karakter. Juist, terrenal e sensual que te conduz na destruição de na minha culpa. Aardse en sensueel, welke leidt naar vernietiging van hun eigen lichaam. Então, se que bisa euro e trece debilidade e maleza na nan casa. En brengt zwakheden en ziekte naar hun vrouw. Nanglo no entrega na mes na gratificação de paixão nan bajo. Ze zullen zichzelf niet overgeven aan een lage gratificerende passie. Mientras nan da razonading oreia de na esposa nan. Sí, cabendo, ma? Sí. Mientras nan Maak de zin af, dan vertaalt het maar. Mientras nan da razonading oreia de nan esposa nan, começa a someter na esposo dentro cos. Terwijl ze aan de vrouwen blijven zeggen dat de vrouwen onderdanig moet zijn tot hun in alles. Ok. Dus de outra palavra, meneer de vice-quinanan. In andere woorden, zoals het hier zegt. Beetje de mire, exceso sexual, dus demás intemperante. Zometeen ga je zien de seksuele toegang, te veel en buitenmatigheid, onmatig. Potrese debilidade, maleza nan tambe ding in matrimonio. Kan zwakheden en ziekte brengen in de huwelijk. Dus hobby bia, nos pobisa si pero, e matrimonio te santo, e cama matrimonial te santo, dus por así, tú lo que me que, y lo conta como santo. Vaak kunnen we zeggen, de huwelijk is heilig, de huwelijksbed is heilig, dus we kunnen alles doen wat we willen in de bed, want het wordt ook gezien als heilig. Ja, is que men die qua position comporta, qua kiko comporta, e te worden contact como santo, algum te visa. Welke positie dan ook, wat dan ook, het wordt als heilig beschouwd, zoals bepaalde mensen zouden zeggen. Oké, dus, ja, dus nós mira exceso sexual, dus demás intemperante, lo destruir e culpa, e templo do Espírito Santo. Dus we zien dat te veel aan seks, dat dus niet matig zijn in seks, kan de tempel van God vernietigen. Oké, dus de andere palavra, escuchame bom, mi romano, estima. Dus in andere woorden, luister goed naar mijn geliefde broeders. Que men die un vida sexual intemperante, aunque vota casar. Dus een onmatige seksuele leven, alhoewel je getrouwd bent. Logicamente, esa aqui te patures nangu te casar, no pes nangu no te casar. Logisch is dit bedoeld voor iedereen die getrouwd zijn en niet diegenen die niet getrouwd zijn. Ja, is correcto. Pa sombra e tinko tumalo gana unda ding matrimonio. Want het moet plaatsvinden waar? In de huwelijk. Juist. Agora, waar que te visa ginanang revisita de visa? Nu, kijk, luister wat het nu zegt in deze citaat. Het zegt, ora esposo nanting e nobleza di carácter, no lubi da parte aqui. Wanneer de man de nobelheid
aan karakter bezit. de pureza, e pureza de coração e elevação de mente e cultura, verdadeiro cristiano meseting. En de puurheid van het hart, de hoogdenken, welke alle christenen moeten bezitten. Lo manifestar em relação matrimonial. Dit wordt gezien dan in de huwelijk, in de relatie in de huwelijk. Se tem em mente de Cristo, ele nota destructor de culpa. Als hij als Jezus denkt, als hij zoals Jezus denkt, dan is hij niet de vernietiger van het lichaam. Pero lo tem de amor tierno. Maar hij zal vol tedere liefde bezitten. Então, se visa buscando para chegar na estandarte mais alto de Cristo. Zoekende om op de hoogte standaard in Jezus te bereiken. Juist, que me alguém te pensa que é parte aqui, mas je tem de visa. Dus sommige mensen denken dat dit gedeelte, zoals ik heb iemand horen zeggen. Dan de visa, niet compreender si, dan de visa iglesia no te mete de bocamer. Ik begrijp het wel. Ze zeggen, de kerk die bemoeit niet in je slaapkamer. Pero no se olvida que é hogar, ok, te lo qual que te forma a iglesia. Maar wat we hebben vergeten is dat het gezin de gemeente vormt. Juist, que men die é hogar não te forma inter a iglesia grande que nós mira cada vez tu sábado que nós vai. Dus Te hogar. alle gezinnen vormen samen de gemeente of de kerk dat we elke sabbat naartoe gaan. Juist, we zijn niet een gebouw de iglesia, sino e gente não tá binnen junto de iglesia de Dios. Maar het is niet het gebouw, de kerk van God, maar al die mensen die samen komen. Ok, agora se é hogar te débil, se é hogar te zwak, spiritual, En als de gezin geestelijk verzwakt is, ok, mental, fisicalmente zwak também, mentaal en lichamelijk zwak is, anterior boa iglesia, logicamente, tá fisicamente zwak, spiritualmente zwak, mentalmente zwak. dan zou je gemeente vanzelfsprekend psychisch, geestelijk en lichamelijk ook zwak zijn. Ok, dus se boa iglesia tá spiritualmente zwak, verwacht tudo lo qual que te wou sinha também tá zwak. Dus als je gemeente geestelijk zwak is, dan kun je gewoon van verwachten dat alles wat geleerd wordt ook zwak zijn. Juist, e hobby bem um paraquedo com excesso sexual of paixão animal, não é que não se vê, né? Vaak staan we niet stil van excesso seksuele toegang en dierlijke passie. Tá se danho também e tá swak e parte espiritual de boa igreja, de boa casa de boa igreja. Dat het schade brengt en het verzwakt het gemeente. Juist, te percebes, Deus que passou a igreja tá forte espiritual. Daarom wil God dat zijn gemeente spiritueel sterk staat. Te percebes, dona su pueblo lo que nos se llama dominio propio, Pablo de Visa. Daarom heeft hij zijn volk zelfbeheersing gegeven, zegt En Paulus. de dominio propio no solamente de come, no come demais, Zelfbeheersen is niet alleen voor niet te veel eten. pero tampoco no sex demais. Het betreft ook niet te veel seksen. Juist, ok? Anche de bom, de matrimonio, anche de santo,
pero dominio propio. Al is het goed, al is het heilig, maar zelfbeheersing. Agora, Kiko mais nós também lesa a noite, vamos aqui, pessoal, tem uma visa pero Steve tá bota bisa, pero lagami wax se profeta tem coi bisa ribekoi. Wat meer wordt er hierover gezegd? Mensen kunnen zeggen, broeder Steven, dat zeg jij, maar laten we gaan kijken of het profeet hier nog wat over te zeggen heeft. Juist, we zijn ons de bol bij ding Adventist home. Waarom maak je de visa? Daarom gaan we weer in een Adventist gezin. E de visa excesso sexual lo destruí e amor pa ejercicio nan devocional. Het zegt van de seksuele excess zou de liefde Sim. zal het liefde van het uitoefenen van de Devotional. wijding vernietigen. Correcto, ok? Dus of mi ovisa e intemperancia sexual. Intemperancia. Oké. Dus de onmatigheid. Correcto, siete punto. André visa y lo toma voor die cerebro, escucha bom, En het zal van de hersenen nemen. es substancia necesario para nutrir el sistema y agotar la vitalidad de manera más efectiva. Oké. De onmatigheid of de teveel aan seksuele gemeenschap zal het liefde voor het wijding vernietigen, omdat het de vloeistof in je hersenen neemt, welke nodig is om je hersenen te voeden. En Dus vitality. Vitalidad die manier effectiever. En dat ze de vermoeidheid. Juist, in die vitalidad, in die kracht. Ja, die neemt ook de energie van het lichaam. Juist, ok. Dus de outra palavra, imaginava outra. Pensei nós para compreender algo de com e vida espiritual en de zwak. En daarom kunnen we zien waarom de geestelijke leven verzwakt zijn. Dus hopi biating, hopi en de ding e intemperancia sexual. Want er zijn heel veel mensen in de onmatigheid, seksuele onmatigheid. Então, na modo que vitalidade, e mente te cansar, e não tem kracht para pensar. Waardoor de kracht van de hersenen verzwakt zijn. Ok, wat het droom bij numeraat sobre corpo aan, want die força para lá, wat het zwak. Je ligt en je slaapt door, want je hebt de kracht niet, de vitaliteit niet om op te staan. Agora bom chega na bo eindpunt, bo corpo tá, het tomatura energia aí, ok? Vergeet niet als je bij de eindpunt of bij de climax komt, dat je lichaam alle energie neemt. Juist, ontneemt van jou. Juist, então imaginar wat het tree auto riba G, que me nota que do energia. Stel je voor dat je het achter elkaar, nou dan hou je geen energie over. Juist, me hinta a tarde a noite. 'S morgens, middags, avonds. Siguiente dia riba G, me hinta a tarde a noite. Volgende dagen weer hetzelfde, 's morgens, middags, avonds. Então, aqui de seguir, nenhum mestre ajuda seu esposo dingen obra de autodestrucção aqui. De citaat zegt verder, geen enkele vrouw moet zijn echtpaar helpen in deze zelfvernietigend actie. Ja, so significa e no tahasie si eta ilumina e tem amor verdadeiro dus para seu esposo. Die vrouw zou dat niet doen als zij een waarlijke
liefde heeft voor haar man. Y lógicamente está vice versa. En het is logisch ook de andere kant. Juist. Y no se mira ave die kontimbe no sporting not in smaak die asi divisional, no se cansa, no se drumi bij. Kunnen we nu zien en begrijpen waarom we soms geen zin hebben om de ochtendwijding te doen? We blijven liggen en we slapen door. Juist, voor sommigen die kon, die mas of seksualiteit of seks intemperante. Waarom? Want te veel seks of onmatige seks. Juist, que men het gemeenschap. juist, het asi daño na nos vida espiritual. Het brengt schade aan ons geestelijke leven. Juist, que men si emuwe of esposo te ayuda nang casa pa queda de condições. Als de vrouw haar man helpt om in deze conditie te blijven, Vice versa. ook de andersom, Wordt ayudando a gente finalmente como dice hoy, llega a estado de estar morto espiritual. dan help je die persoon om tot een dode geestelijk leven, het spirituele leven, geestelijk leven te komen. Juist. Dus no te malo si we bisa, oké, no. Laat ons doen een pauze. Dus het is niet slecht dat je zegt van nee, vandaag niet. Laat ons doen een pauze, wat ik kan zeggen. Bij Corrie voor dan, bij Bessie otro. Laten we een pauze nemen, je bent moe, ga buiten joggen. Juist, ban corre bicycle, ban sali de naturaleza, ban charge back. Laten we gaan fietsen, laten we in de natuur gaan, laten we onszelf weer opladen. Oké, no perden we zo'n bij een otro tema que você diz aqui. Mis het niet, we zullen een andere thema hebben, welke het vervolg is van deze. Juist, we zullen bij mostrarmos el propósito real de matrimonio según escritura. Want het gaat je laten zien de ware doel van het huwelijk volgens het geschrifte. Juist, pues un matrimonio no es simplemente en cuanto de seks, solamente. Want het huwelijk draait niet alleen maar om de seksuele gemeenschap. Juist, het is parte de je, pero no está ecos, lieve zomes. Het is een deel van het, maar het is niet de ding op zichzelf. Nós vamos mirar de outro tema, Kiko te cos mesmes de matrimonio. We gaan in de andere thema zien wat is werkelijkheid de kern van de huwelijk. Juist, pues agora, onde Deus te comunica com o ser humano? Na onda. Want nu, waar communiceert God met de mensheid? Ok, Kiko, que tripa nan, of que músculo nan, Kiko Deus, onde Deus te comunica? Waar communiceert God met de mensheid? Via de darmen, via de spieren? Waar communiceert God? Ok, dus nos saco Deus te comunicar conosco através de nos mente. Ele te comunicar conosco. We weten dat God met ons communiceert via onze gedachten. Daar communiceert God met ons. Als je mente te zwak en niet energie, het dezi, het nubla. Als de hersenen verzwakt is, het heeft geen energie, het is duizeligheid, het is bewolkt. Con Deus por comunicar su voluntad na gente con mente zwak. Hoe kan God met iemand met een verzwakte hersenen, een verzwakte geest communiceren? Ok, dus nós mira tem a intemperância sexual de destruir a corpo e a zwakke mente. We zien tot nu toe dat onmatigheid, seksuele gemeenschap vernietigt het lichaam en het verzwakt het geest. Sim, mas mire, tariba cama para que era benta e ori. Ok, vamos ouvir mais chave, ter banho força back, curva de regenerar back trove. Je ziet, je blijft dan liggend op bed. Je kan niet bewegen totdat je lichaam weer zichzelf
herbouwd. Ok, então ora nós chegamos a propósito de matrimônio, qual tem que incluir evangelismo. Als we bij de doel van de huwelijk aankomen, welke identificeerde Qual te inclui evangelismo. welke bezit evangelisatie. Juist, como dat se evangelizar se corpo de força. Hoe kun je evangeliseren als je lichaam geen kracht heeft? Dan mira die como se tem temperância hasta dingen sei também. Zie je waarom er matigheid moet zijn zelf in dat? Ok, laten we zo aqui é profeta de Bisa. De Bisa sim aqui. Laten we eens lezen wat het profeet zegt. Juist, nan dus é pareja casar. Ok? Nota mira que Deus está exigir de nam para controlar nam vida matrimonial de qualquer excesso. Dus de echtpaar, die ziet niet dat God van hun eist om zich te beheersen in het huwelijke leven van elke onmatigheid. Juist. Seksuele onmatigheden. Se qualquer excesso que men je porta jencos, sei também de ding. Ja, Verschillende ja. onmatigheden. Ja. Juist. Oké. Pero hopiti que te sinti que está dever religioso para governar nam passionan. Weinigen vinden dat het een religieuze plicht is om hun passie te beheersen. Juist, maar zo die kom, iglesia no que drenta dingen kamer, niet waar dat? Waarom? Omdat de kerk niet in hun slaapkamer willen treden. Pero siendo que esposo y esposa te je slaapkamer in aan de sali. Alhoewel dat de vrouw en de man vanuit die slaapkamer komen. Ok, então aan de sali kom, timbe, zwak, fisicamente, zwak, mentalmente, y no tin força para hacer nada. En hoe komen ze daar vanuit? Psychisch zwak, lichamelijk zwak en mentaal zwak. En ze hebben geen kracht om niks uit te voeren. Correcto, dus nós estamos en mesa de pan de lugar santo. We staan nu bij de broodtafel in de heilige plek. Então, e pan e tin de bisa nos ave tambe, como nos tingo mira e assunto de sexualidade aqui também. En die brood moet ons vandaag zeggen hoe we dan de seksuele relatie vandaag ook moeten zien. Ja, dus men que nos enseña que matrimonio é sagrado, no por divorciar, sino por meio de adulterio of morto. Het is even zo dat we leren dat het huwelijk heilig is, dat we niet zomaar kunnen scheiden tenzij het is tot de dood ons scheiden of overspel. Então, mesmo que também, e mesmo palavra de Senhor também enquanto de sexo. Dezelfde woord leert ons over seksuele gemeenschap. Correcto, porque die kom, nós temos inimigo comum. Toch? En waarom? Want we hebben een gemeenschappelijke vijand. Então, é sowieso dat se turcos of sinha turcos contrali de lo que Bijbel desenha. En sowieso leert hij alles precies tegenovergestelde wat de Bijbel ons leert. Oké, waco, você tiene de dizer, não, pero não nada. Okay. Kijk nu, want er zijn mensen die zeggen, nou, het stelt niks voor. Paso, nada dice, nan a uni ding matrimonio na e objeto di nan escojo. Want ze zeggen, ze zijn bij elkaar gekomen door het huwelijk naar zijn gekozen object. Ja, e pensei nan te razonar com matrimonio te santificar.
En daarom beredeneren ze dat de huwelijk gezegend is. Zie? Zie, het is santifica e complacencia die passionan carnal. Passionan di mas bajo. Dat het huwelijk de laagste bevredigende passie heilig. Ok, dus het is santificado. Dus no importa con mi asi, ki con mi asi, eta ok base te ding matrimonio. Het wordt geheiligd. Het maakt niet uit wat ik doe, hoe ik het doe, als het maar in de huwelijk gedaan wordt. Entonces, sei lo que palabra de Dios decía nos pregunta hoy noche. Is dat wat de woord van God ons vanavond leert? Dat is een vraag. Ja, es was wat, besag niet de koos mi romana estimado hoy noche. Weet je wat het is vanavond, geliefde broeders? Wak, hopi bianos por presentar hopi tema nan kuta di sumo importancia. Kijk, we kunnen heel vaak heel veel thema's presenteren dat heel belangrijk is. Marca de bestia, sello de Dios. De teken van, de merk van de beest, de zegel van God. Siete último plagen. De laatste 7 plagen. Mensaje de tres ángel, sello nan. De boodschap van de 3 engelen. Noem maar op. Juist. Blijf maar. Sigue mencionando. Juist. Pero, mientras tanto, es zwak spiritual mental. Maar wanneer de persoon mentaal en spiritueel verzwakt zijn. Juist, llega de iglesia, cabeza de iglesia, in die voorzitter, cabeza. Die persoon komt in de kerk, die zit steeds in slaap te vallen. Juist, bom sermon, tremendo mensaje. Goeie preek, goede boodschap. Pero en mente no por capte. Maar het kan niet opgenomen worden. Resonante denk ik ook intemperancia sexual. Você quando que me se guardo presentar mi romano estima. En waarom kunnen ze het niet opnemen zo? Omdat ze in onmatigheid seksuele gemeenschap zijn. Daarom moet deze thema echt gepresenteerd worden. Correcto, so wat is oké, wat bringa que iglesia, pero iglesia inte bij inte bing. Je zegt van ja, je vecht met de kerk of je helpt de kerk, weet je werkt hard in de kerk, maar het gaat niet en het komt ook niet. Juist. Pero iglesia is zwak. Laten we zien wat ik zie te wijzen. Maar de kerk is verzwakt. Juist. Ahora, wat ik de wijzen. Hasta en de hombre imuwe kuta profesa piedad. Escucha bom. Godliness. Irmã, por estabelecer Ok. Hasta en de hombre en de mujer kuta profesa piedad. Dat doen een libertad na een passionan. Lustful passion. Ok? E nota quiere que Dios está responsabilizando para gastamento de nan energia. Lo que te debilita nan control de vida y te enerva inter el sistema. Mire? Oké. Zelfde man en de vrouw. Ik resumeer het een beetje. Zelfde man en de vrouwen die ondergeven zich aan de luxueuze en vrijlatige passie. En ze geloven niet dat God zich hun verantwoordelijk zal stellen voor het verspillen van hun vitale energie. Welke de controle van hun leven verzwakt. En Inter el sistema. En verzwakt ook hun hele lichamelijke systeem. Ja, is no sé que para quieto de beco aquí mi romano estima.
Zijn we hier ooit bij na stilgestaan? Que Dios está teniendo responsable pe coque, no sé que para qué tu ribegoi? Zijn we ooit daarbij stilgestaan dat God ons hiervoor ook verantwoordelijk Personas, ja, houdt? personas te dicen, no, pero e cama matrimonial ta santo, que men dal bai mane mi ke quanto gu mi ke tu dia gu mi ke, kongu mi ke. We zeggen van nee, want de huwelijkse wet is heilig. Dus we kunnen doen en laten wanneer, hoeveel en hoe we dat zelf willen. Pero Dios die het hold nos accountable, responsable, pesaki. Maar God zegt, hij houdt ons verantwoordelijk voor deze gedrag. Juist, agora corabon, mi no te visando, ko no por así, pero é meses so de met mate. We zeggen niet dat we het niet kunnen doen, maar het moet gebeuren met mate. Você de com a trove dat Dios a pone saki de nós, eta parte de nós, eta bom. En nu waarom? Want God heeft dit in ons gezet. Het is deel van ons, het is goed. Juist, verdad é cama matrimonial de santo, verdad, assim é tá. Tu verdade lá. Waarlijk is de huwelijkse wet heilig. Waarlijk, het is zo. Ok, agora, nós também chega num ponto, você tem o ponto, pero ok. Great, maar compreendeu não, Chisaki? Oké, we gaan nu bij een punt komen. Er zijn mensen die zullen zeggen, oké, fantastisch. Ik heb dat begrepen. Ok, láganos com Hebreeën 3 toch, versículo 4. Laten we naar Hebreeën 13 gaan, vers 14. Vers 4. Vers 4. Ok, então em nangue versículo de visa, laga matrimônio wordo honra paturende, e laga e cama matrimonial te sin mancha, paso Dios lo usa fornicadonan y adulteronan. Ok. En daar zet hij, laat de, Ja, Hebreeën, gewoon 13 vers 4, dan de les, hè? dat zegt, Yes. het huwelijk zij in ere bij allen en het bed onbezoedeld, want hoereerders en echtbrekers zal God oordelen. Ok, agora, e pergunta de bira, você ave de que dia? Ave de que dia? Nu komt de vraag, vandaag is welke dag? Ok, segundo o mandamento de Dios, Éxodo 20, versículo 8, teco Jesus, ave tá sábado. Juist. Volgens de wetten van God, de geboden van God, in Exodus 23, vandaag is Sabbat. Zie, Exodus 20, vers 8 tot 11. Ok. Agora, a pergunta de Bira, was uma hopi biating discussão ang rondo de saki, não sunta queda claro, texto específico, que o espírito e profecia de Bisa. Vaak is er een discussie hier over. We komen daar niet uit. Het is niet duidelijk. Wat zeggen de geestelijke profeties hierover? Juist, nos por hasie riba Dios o sábado santo, sí of no. Kiko eta. Kunnen we het doen op de heilige Sabbatdag van God? Ja of nee? Hoe zit het? Juist, kike fantasia nos avenoche. Wat leert het brood ons vanavond? Ok, então essa aqui me dá vou mes conclusão. Me zou niet zien, no? Vou mes também me reba, vou mes. Ik laat jezelf tot je conclusie komen. Ik ga je niet ja of nee zeggen. Je gaat het voor jezelf zien. Ok, agora, é sábado, nós temos adorar a Deus, não é verdade? É sábado. Op Sabbat moeten we God eren. Is dat niet zo? Ok, dentro de comunhão com Deus, ok? We moeten in een communie met God komen. Juist, nós mente na mesa te ready, nós mente na mesa por capta, ok, turcos, so, nós mesa in comunhão com Deus. Alles moet klaar zijn. Onze hersenen
moet alles kunnen opvatten. We Juist. moeten in een communie met God zijn. Pues die con Dios quiere relacionar con nosotros día es especialmente y que comunicar con nosotros. Want God wil speciaal met ons communiceren die dag. Juist, pues él avisa los 6 días vamos a trabajar, pero de 7 días de sábado del Señor, bo Dios. Want die zegt 6 dagen mag je werken, maar de 7e dag is de dag van God uw Heer. Juist, ok, ahora. Ainda no dice nada. Ainda el texto no Oké. dice nada. We hebben nog niks gezegd. De tekst heeft nog niks gezegd. Ok, pero ahora, nos enseña y hoop die nos sa die experiencia. En nu we hebben geleerd en heel veel van ons weten van de ervaring. Juist, nos tur sound, ¿verdad? Nos tiene grande, nos tur kuta kasa sa. Kiko ta sinti, kiko ta tumaloga. Wij zijn volwassenen, wij getrouwden, die weten allemaal wat plaatsvindt. Juist, nos saco nos curpa te queda después de interasunto. We weten hoe onze lichaam blijft na het hele gebeuren. Nos lezen de Espírito Vesia que eta toma voor die momento, eta quita vitalidad. Como se dice que yo trove? Energia. We hebben in de geestelijke profetie gelezen, het neemt vitaliteit, energie van je hersenen. Como mente mester eigenlijk por pensa, por capta. Dat je hersenen eigenlijk nodig hebben om te kunnen denken en opvatten. Juist. Anterior, bom mês, lo tengo saca bo conclusão a noite para bom mês. Se me lege nabo. Dus je mag zelf je conclusie trekken vanavond. Ik Juist. laat het aan jou over. Se é ok, sim of no. Dat het dat het goed is. Dus om op Sabbat seksuele gemeenschap te hebben, ja of nee. Juist. Bom mês tengo pensar se eta quita coisa para mim anterior bom mês saca bo conclusão. E se Je é moet 58. Denken, als het vitaliteit van mijn hersenen neemt, dan je mag het zelf. Ok, dan is waar kom weer een whiteboard aqui abre, mas isso daqui não vê. Ok. Weten, begrijpen, conclusie trekken. Sim, então de visa, isso é 58 dias 3. De visa, En sim. Jesaja 13, Não, vai 58 dias 3. Jesaja 58, 13 zegt. Ele diz assim, riba dia de sábado, bo guarda, bo pia dia se bo mês gana, riba mi dia santo. E se bo chama dia de sábado delícia, e dia santo de Senhor honrável, e se bo honra essa que dori abandonar bo mês caminho nan, dori no busca bo mês placer, e texto da visa, e no de papia bo mês palavra, e texto da visa, anterior a noite trove, nós mesmos possaken nos conclusão. Van ons Dus als je mes. deze tekst hebt gelezen in je eigen vertaling, dan kun je zelf tot je conclusie komen. Ok, la Espírito de Deus mes papi na mente ao bisavo ja of nee. Dit bij bisavo. Laat het geest van God tot je hart spreken en dat het geest van God tegen je zegt ja of nee. Juist, para sombra é sábado para glorificar Deus. Não me mes, nem me casar. Tenha na mente segundo o texto. Want het Sabbatdag is om God te eren, niet mezelf en ook niet mijn partner, mijn man of vrouw. Ok, lá nos diz que um texto para me bule pide que over Éxodo 19 versículo 5. We zullen Exodus 19 vers 15 lezen. Ok, wat que divisa? Éxodo 19 5 divisa. Ela visa e pueblo percurava, so na mestra bin tuma e 10 mandamento na mestra acerca tuma e 10 mandamento na. Então ela visa pueblo percurrar para vosso ta clapa e de 3 dias. No acercar vosso esposa não. Ela visa pueblo.
Oké. Het volk moet de 10 geboden gaan halen. Dus toen zei God tegen hun, wees over 3 dagen gereed. Nader niet tot uw vrouw. Agora, En di con essa che è importante, di come te trece. waarom is dit belangrijk? Waarom breng ik dit naar voren? Mite bij kwe un situação babo para que tu ribaje. Bo Ik is ga een situatie nemen zodat je stil bij kan staan. ok. Sábado, quanto dia de sábado de semana? Hoeveel dagen is het Sabbat in een week? Un dia, dos dias, tres dias, quanto dia de sábado? Welke dag is de Sabbatdag? De eerste dag, tweede dag, Nou, derde dag? Un Nee? dia, dos dias. Hoeveel dagen Ja. is Sabbat in een week? 1 dag, 2 dagen, 3 dagen, Ok. 4 dagen? Segundo a escritura, nós sabe que é de 7 dias de sábado do Senhor, meu Deus. Volgens de geschriften weten we dat het de 7e dag de Sabbat van de Heer is. Ja, isso é um dízimo de semana, un dia. Dus een tiende van het week. 1 dag. Ok. Agora, se um dia me não por abstener, Oké, dus als ik me voor 1 dag niet kan weerhouden, que te para se esposa te den su dia nan. en hoe zal het zitten wanneer het vrouw in zijn dagen zijn? Juist, ok? Que tem menstruatie, que conai, dus, vamos Dat sangue. dat hij menstrueert en die dingen dat er bloed is. Juist, que não está a se de quadro e dal bij toch, of het visa? Ha? Wat doen we dan in die situatie? Doen we het gewoon of zeggen we... Sim, vamos mirele, de com dia vez, se nós um pouco ante, que te para portar 7 dias of algo por estilo. Ja, we weten in zo'n periode. Kun je dat zien dat we voor 1 dag ons niet kan inhouden? Hoe zal het dan zijn wanneer het vrouw in haar periode is? Juist, que me diga assim, sale bij buscar outro moe? Of Wat bij, moet ik dan doen? kon je Moet me ik lo dan gai naar drobe? een andere vrouw Juist. gaan? of gelo ganan kami, wat te paga te say me diga assim. Of moet ik naar zo'n plekje gaan waar je daarvoor kan betalen? Moet ik dat doen? Tipo, 6 meses, Dios su cosa perfecto, mi romano estima. Daarom zelf, kijk broeders en zusters, Gods dingen zijn perfect. Correto, você é sinhabo temperância, domínio próprio. Want het leert je matigheid, zelfbeheersing. Ok, ave no, la dona suanta, maar janto outro dia. Oké, vandaag niet. Laten we even wachten. Morgen is het een andere dag. Juist, wacht, no amira nada dinge tema aqui sowieso. Het thema aqui lo misi ko ne ja domingo. Ok? Je hebt niks in deze thema gezien. Ik ga sowieso met deze thema zondag verder. Juist, we zijn mayang na iglesia, mi no te vai apresentar het thema aqui. Maar morgen bij Logicamente. de kerk zal ik deze thema niet presenteren. Juist, so we ting muito na menor de idade. Dus nós está mandei para já domingo, então mayang nos apresentar outro tema na iglesia. Want we hebben minderjarigen, dus we wachten ermee. We schuiven dan voor maandag. Morgen presenteren wij een andere thema. Ok, wakker, dat is ik visa. Kijk nu, het Het is zegt verder. Ding e boek appeal, solemn appeal. Het visa. Etata, zie, wie zei no? Het zegt in de boek van heilige uitstraling. Ok, etata quizás ananse com paixão não sexual fuerte, que nunca a queda controlar. E a mama por a heredar condição similar. Na casa sem apreciar Kiko,
ta es verdadero matrimonio. Y mucho ya, solamente o principalmente para gratificación de pasión animal. Pa sombra, een beetje nog zie. Traduzieren nu maar. Oké, de vader is misschien geboren met sterke seksuele passie, welke is beheerst en de moeder had dat ook dezelfde conditie kunnen erven. Dus ze hadden niet gewaardeerd de ware huwelijk, sin apreciar. Ze zijn getrouwd zonder de ware zonder echt te waarderen wat de echte huwelijk is. Correcto. En vaak alleen maar of voornamelijk de gratificatie van de dierlijke passie. Juist, amigos, outra dice que visa, pa sombra pasión, esta pasión y no pa amor. Ze zijn getrouwd dan voor de passie en niet voor de liefde. E mucha hacer hanya tem pasión, corabon, wake sa que opi bom. Het kind is dan gewekt door de passie. Escucha bom, etata da transmitir su propensión nambi indulgencia, indulgence. De vader geeft door haar indulgentie minasa, maar ik denk iets van de vader die draagt over zijn de passie die hij had. Junto que excitación de irritación de órgano non sexual. Samen met de excitement of oké. Sim, que surge voor die propensión aan aquí. Y no solamente dus de vader draagt al die elementen daar, die lage passie door, wanneer, en irritatie, wanneer hij klaarkomt. Ja, pero aan het kind. Pero a pasión sexual te satisface durante, escucha bom, ahí voy a decir, pero a pasión sexual te satisface, but the sexual passion is indulged during pregnancy. Okay, tan tengo en estado, antes de practicar eso aquí, haciendo que mama te transmitir doble de maleza tan terrible na el descendiente de su útero. Mientras que na mesmo momento el força nervioso gasta baja tanto el derecho de mucha para heredar una organización fuerte, bom, balançada y saludable. Perfecto. Oké, dus het zegt dat de passie wordt dan welke wordt gedaan gedurende de zwangerschap van de moeder. Juist. Tijdens het gemeenschap dan gedurende de zwangerschap van de moeder. Dan wordt het dubbele, dus 2 keer zoveel, dat overgedragen naar de baarmoeder. Terwijl dezelfde tijd de zenuwkracht wordt kapot gemaakt van de recht van het kind. En para heredar una organización fuerte. Ja, door die gemeenschap, met die dierlijke passie, dan breekt het de zenuwstelsels van het kind
om een goede, gezonde, gebalanceerde gezondheid te erven. Juist. Ahora, tiende visao pero wak hobby ben een stoer sao, de verdad? Het zijn mensen die zeggen, kijk, ja, vaak weten we dat allemaal. Is dat niet zo? Não sabe durante visao no net ora ku e muerte in estado, que não de visao botin was. Ze zeggen, ja, juist wanneer het vrouw zwanger is, wat zeggen ze dat we het moeten doen? Nee, wat de chat, kinos tingo ase. Ora Laat muerte in ik in de estado. chat kijken, wat moeten we dan doen? Nee, wakla, visame dinge chat, kinos, kiko maioria ben aan de visa nos tingo as. Zeg het in de chat wat vaak wordt gezegd dat we moeten doen. Nos se bij rond af, nos se bij rond af, we noche. We gaan Oké. afronden vanavond. Oké, mantene de, mire de chat. Het visa práctica mais sexo de possível. Juist. Oké, ik heb het in de chat gezien. Het zegt van, beoefen zoveel mogelijk Oké. gemeenschappelijk. Correcto, tiene camino a abrir, tiene canal a abrir, tú reconoces, mira de chat, así Om no het es. kanaal open te houden. Juist, dus daarbij, que te bij besombra, ora que muge, 5 años ju, eta si vloedoep sali gewoon, meneer, glijbaan. Moet je het gewoon doorgaan. Zodat wanneer die vrouw moet baren, dat het kind zo naar buiten kan glijden. Juist, als een glijbaan. Juist. Als een glijbaan. Correcto. Als vanuit de glijbaan. Juist, ahora, penotin moeite, ¿te verdad? Zodat hij geen moeite heeft met baren. Is dat niet zo? Pero awe, eta bisa nos kuta net contrali. Maar vandaag leren we dat het precies tegenovergestelde is. Ku eigenlijk juist me se abstine e temporal na epa e ju por je tour e força e vitalidade de mama. Juist gedurende die periode moeten we ons onthouden, zodat het kind alle kracht en vitaliteit van het moeder kan krijgen. Juist, pessoal, e mama me se wa precies kike te come, kike te bebe, con e te cuide su corpo den e tempo di periode di embarazo e. Want het moeder moet opletten wat hij doet, wat hij drinkt gedurende zwangerschap. Juist, pessoal, e momento e mama ta si e perde força of e de ding intemperance of no. Si het intemperante. Ja, want in die periode, als het moeder niet matig is, Correcto. Para lo que te trata comida también, of cierta comida dan. wat betreft ook het eten of bepaalde eten. Juist. Entonces, no abstener, you eat, bij erf maleza dan, of dan se débil, in cualquier forma. Als zij zich niet onthoudt, dan zal het kind verzwakt en met ziekte in welke vorm dan ook geboren. Juist. Entonces, espera un punto de pero di con e mucha nance, ku kiko, que saki, esaya, pero ave nos tiene un profeta, que te bisa nos eigen toere saki, nos tiene die obedece. En tegenwoordig zouden we vragen van waarom is het kind met dit en met dat geboren. Juist. Maar vandaag hebben we een profeet die ons leert hoe dat moet gebeuren. Correct, men die seksualidad, dat na e mesa di pan também nos worden educar e ensinar em quanto de seks. Seksualiteit. Sorry, nog een keer, broeder. Sim, que men na e mesa di pan também Deus te moest nos em quanto de seks. Bij de broodtafel laat God ook, dus leert God ook ons over de seksuele gemeenschap. Que men de outra palavra é assunto de ter canal abrir e tem uma chique inventar agora. Dus met andere woorden, het verhaal over om die baarkanaal open te houden, dat is een inventie van de kleine man. Juist. Waar kan de visa geen amper ons voor bij rondtafel de visa? Kijk wat het hier zegt, zodat we kunnen afronden.
Você tem de visão Steven, pero você dá cita, você tem que ler inteiro book, você vai saber com texto, com kiko, com texto. Nós também com outro pira de cita. We kunnen zeggen van broeder Steven, dat is één stukje. Je moet het hele boek lezen, dat je niet uit context haalt. Laten we een andere stukje pakken. Juist. Também nós também o aqui, mas nós também só via bem contexto, nós também seguimos aqui mais de visa. Cada orgasmo gasta a vitalidade em mama. Escute, boa noite, damas não, e caballeros, você de com, o bebê, para a mama satisfazer of agradar seu esposo. Elke orgasme dat verspil of gebruikt de energie van de moeder. Kijk, wanneer de moeder de man moet bevredigen. Juist. E tem que ver ele produz corda de baby que den, tá no cio. En die moet zeggen van schat, denk ik heb een baby in mijn buik. Het is onze kind. Welke baby dormir in barriga de mami? Tá boiu, tá no cio. Kijk naar het kind die ligt in het buik van de moeder. Het is uw kind, het is onze kind. Se você estima e bota abstener. Als je van het kind houdt, dan beheers je, dan onthoud je. Juist, laga nos absit en to wak no. Corabong. Waka ginano hermana Liselot. Kijk nu, zuster Liselot. Corabong, pro menos avisa quanto dia den simang te sabat? Eerst hadden we gezegd hoeveel dagen in de week is Sabbat? Uno, toch? 1 toch? Oké. Quanto dia em moeite que em sua menstruação? Hoe lang duurt de menstruatieperiode van een vrouw? Oké, então lunes te queda, toch? De menstruatie. No. Die blijft toch geen maand? Oké. Oh, is de bedoeling dat ik antwoord geef? Ja. Oh, 3 tot 7 dagen. Correct. Laten we zeggen rondaf 7 dagen. Rondaf. Oké. Agora, een opening abstener riba dia den simang kuda sabat. Het is een probleem Je kan het persoon niet onthouden 1 dag in de week welke de sabbatdag is. Nandi Adam ko even a casa, riba sabat nandi, no? La casa riba sabat y probablemente, muy probablemente, de riba sabat na ten relación. Er werd gezegd dat Adam en Eva op Sabbat is getrouwd, dus waarschijnlijk had hij seksuele gemeenschap gehad op Sabbat. So Adam no por aguanta. Nandi. Ze konden zich niet beheersen. Juist, Adam por aguanta, la mire di sa kita carne di mi carne, weso di mi weso, de bam, direct. Adam kon zich niet weerhouden. Hij zei, dit is vlees van mijn vlees, bot van mijn bot. Hij had haar gezien, bam. Juist, me sora, que me corabong, nangdi. Dus gelijk, denk goed eraan, er werd gezegd. Oké, ahora. Nos tem dia den simang, 7 dias de menstruação, rondaf. We hebben 1 dag in het week, 7 dagen menstruatie afgerond. E ombu, of e moe, no po ante koi? De man of het vrouw kan dat niet, kan zich daar niet beheersen, So di con aanhouden. E falta di es fruto di spirito con de dominio proprio. Want ze ontbreken de vrucht van, Vrucht van de geest, ja. Ja, de vrucht van de geest, welke zelfbeheersing is. Awo como ta si wanta 9 luna, to timbe timueta bula 9 luna mes. Oké. Mag ik het anders of Ja. compleet doen? Er is 1 dag in de week Sabbat, 7 dagen afgerond menstruatieperiode. Als de man dat niet
zich dan gedurende de ene dag of de 7 menstruatiedagen het niet kan beheersen, hoe kan hij dan de 9 maanden beheersen Juist, en onthouden? correcto. Dus dat significa que aan de dal bij numa, aan teorie e you sali bon of e sali malo, ja. Dus om in nopo wanta. En dat houdt in dat ze hun gang gaan. Als het kind goed geboren of slecht is geboren, ja, ik kan me niet inhouden. Não para que tu não sei mir humano se mal ver noite. Zijn we daarbij stil gestaan, broeders? De en zusters? bida die voor jou tinde bariki, bida die voor jou. Het gaat om het leven van je kind, welke in die buik Logo ligt. sentivo bom a ver noite que eu inanse com defecto para falta. Zou je je goed voelen dat het vanavond, als uw kind geboren is met een defect vanwege jouw schuld? Tá bo falta ore. Het is jouw schuld dan, hè? Bo falta di dominio proprio pone sali com defecto. Het is jouw schuld omdat je niet kon beheersen dat het kind dan met defect is geboren. Ok, dan wacht ik in mijn cabre. Juist. Dus dan nos falta. Tanto de esposo como esposa. Nós sabemos rondaf com o versículo aqui. Het is onze schuld, zowel van het man en van het vrouw. We Oké. gaan met deze tekst afronden. Oké. Johannes, oké. Juan 6:60. Johannes 6:60, Juist. 63 e 66. 63 en 66. Revisa assim aqui para nós para clausura. Je kunt het in je eigen vertaling lezen. Juist. Revisa. E ora e hopi di su discípulo. Ora não atende essa aqui, mas nós cada atende a noite. Avisa. E palavra aqui tá difícil. Quem por compreender essa aqui? Tá espírito tá essunco da uma vida. E carne não vale nada. E palavra na comida papi com bolso tá espírito e vida. Versículo 66. Como resultado de essa aqui, escuta, boa noite. Como resultado de essa aqui, o pedi su discípulo a retirar e não estava tacando com Jesus mais. Oké. E a noite, En vanavond, nós apara na mesa de pão para nós para que tu ribe tópico aqui a noite. we zijn stilgestaan bij de broodtafel, zodat we stil kan blijven staan bij deze onderwerp. E nós mira que Deus por nos qual é accountable trove, toma nós na conta. Dat God ons verantwoordelijk Juist, dat ik hier houdt. Tenen nos responsabel eigenlijk si nos nota temperante. Dat God ons verantwoordelijk houdt voor onmatig te zijn. Juist, ainda nos não vai de outra parte, não. Aqui não mes. É porta difícil para nós. We zijn niet eens in de andere delen gegaan, of andere onderwerpen gegaan. Hier zelf is het moeilijk voor ons. Quanto de nós tinha luta aqui a noite? Quanto de nós? Hoeveel van ons heeft vanavond deze strijd? Que é intemperante de movida sexual. Dat je onmatigheid pleegt in je seksuele leven. Juist. Pero Deus que ajudava a noite para poner de balança. Maar God wil je vanavond helpen om het in balans te brengen. Para o porta temperante hasta de movida sexual dentro matrimônio. Dat je matigheid kan uitoefenen, zelf in je seksuele gemeenschap, in je huwelijk. Juist, het conta tanto para esposo e esposa. Het geldt zowel voor de man en voor de vrouw. Juist. Que me ave noite, Filipenses não quase de estresse de bisabo, para sombra, logo bisa Steven, pero mi no por, ma puro, pero entabai.
Dus zo vanavond zegt Filippenzen 4, 16. Ja, je 4, zou 4, zeggen 4, 13. 4:13, ja, dat Ele diz, ik ook al. turcos me por den Cristo a noite. Escuta bom, turcos Yes. me por. Je zou zeggen van Steven, dat gaat niet. Maar hij zegt, ik vermag alles. Ik vermag alles. Den Cristo. In Jezus Christus, Kende ta dunami fortaleza. welke me de kracht voor geeft. Que me a noite na esunco ta poderoso, eta capaz pa guarda nos pa nos no cai. Vanavond, de krachtige is able om ons te bewaren. Juist. Dat we niet zal vallen. Juist. E nós saber reza que texto aqui de nos mente. We gaan lezen deze tekst. 1 Juist. Corinthians 13, Vijf. vers 5. Conhece de nos mente e nota comportação mes indecente. Ami cubo. Hij gedraagt zich niet. Indecente. Juist. Então ele diz, e nota busca seu próprio interesse. Nós não temos que buscar a noite. Ze zoekt niet zijn eigen wil, interesse. E nota guarda provocar. E nota guarda rancor. Você é a noite. Se tem gente na noite, nós temos esta rila, gente grande não está. Zij kwetst niemands gevoel. Zij zoekt zichzelf niet. Juist. Ze wordt niet verbeterd. Ze rekent het kwade niet toe. Ok. Agora, a noite se tem gente entre nós que está lutando que parte não aqui. Ok? Zo, als vanavond zijn mensen tussen ons die met deze onderdelen in strijd zijn. Juist. Então, quizás eu avisa, Steven, me notava que saco Deus da papia de coque. Maar queria te free for all thing una vez mi casa. Misschien zeg je, broeder Steven, ik wist niet dat God hier over spreekt. Ik dacht dat het vrij voor iedereen is. Je kan trouwen. Juist, doe als hij wil. Stel je wanneer cita eigenlijk die satanista. Hasilo ki boke. Zoals de satanische citaat zegt, doe wat je hart je begeert. Juist. Pero a noite Deus está tendo nos responsável a noite. Maar vanavond zien we dat God ons verantwoording hiervoor vraagt. Ok, laten we ons reizen, we zijn tempo bij. Laten we bidden, want de tijd is al voorbij. Tada de amor a noite, nós agradecemos tata pe tema aqui. Lieve Heer, we danken u voor deze thema. E nós mira a importância, Senhor, de temperança de nos vida sexual. En we zien hoe belangrijk het is om matigheid te hebben in onze seksuele gemeenschap. E nós mira que sexualidade tinha a ver com nossa salvação, seja nossa querer of não. En we zien dat seksualiteit te maken heeft met onze redding, al geloven we dat wel of niet. Senhor, prepara-nos para dia domingo, ora que nós bem mira, Senhor, que hasta inimigo da drenta den camber não matrimonial. Heere, bereid ons voor wanneer we zondag gaan zien, van wanneer de vijand in de huwelijkse slaapkamers binnendringen. E ela ganha hoop matrimônio ng awe que Deus nota mira den camber. En hij heeft heel veel huwelijke bedriegen, welke God ze niet meer zien in het... Nee, zij heeft heel veel bedrog verteld aan de stellen dat God niet in de slaapkamers kijkt. Pero a noite, Senhor, está interessado em vida balançar a noite. Maar vanavond is God geïnteresseerd in een gebalanceerde leven. Juist. De nos vida sexual. In ons seksuele leven. Ajuda-nos, Deus, ave para nós por ranha e fruta de espírito aqui, qual te domínio próprio.
Help ons, Heer, vanavond dat wij deze vrucht van de geest, welke is zelfbeheersing, kan ontvangen. Juist. Assim que nós por topa cubo finalmente tem el lugar santíssimo. Zodat we met u kunt ontmoeten in de allerheiligste plek. Yes. De natura romana arriva zuma que força de uma maneira ou outra. Ok? Geef alle broeders en zusters op deze Zoom kracht in welke vorm dan ook. Para obedecer a palavra. Zodat ze uw woord kan gehoorzamen. E também de mesma maneira, me te pedir em nome de Cristo Jesus. Amen. En ik ook in hetzelfde manier. Ik vraag dit in de naam van Jezus Christus. Amen. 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 Dank je. Amen. De romanen die queda wanta te aqui para het thema aqui. Bedankt broeders, zuster, dat jullie is gebleven tot nu toe voor deze thema. E me dá passe palavra para nossa irmã Jennifer, qual também clausura conosco noite. En ik geef het woord terug aan zuster Jennifer, welke voor ons gaat afsluiten Yes. vanavond. Amen, amen, brother Steven. Dank je pa e tremendo parte aqui me querer com ela ser de wopi knowledge a cada de nós. Jesus Amen. pisa. Amen, amen, broeder Steven, voor het brengen van deze onderwerp. Ik hoop dat het voor veel kennis heeft gezorgd voor ons ieder, of velen van ons. Jesus avisa en su palabra, su yuna lo vai perder por motivo de falta de conhecimento. Jezus zei in zijn woord, zijn volk zal verloren gaan vanwege tekort aan kennis. Pero dank je per parte aqui, com a noite nos por assim algo mais erbij. Maar bedankt voor deze onderwerp dat we vandaag wat meer erbij konden leren. En toen zuster Lieselot, bedankt voor je vertaling. En tu zuster Lieselot, dank je por tu traducción. Tremendo así. Para honra y gloria de Dios y a por el Amén. Espíritu Santo. Amen. Romanen, door ko awe noche te sabat. Broeders en zusters, omdat vanavond Sabbat is, Nós ta skip e parte de pergunta. we slaan de vragen onderdeel over. Nós ta ban terminar com e cantica de tema We gaan beëindigen met het themelied e oração. en gebed. E mayang mi quer a invitar tu roman presente para te presente live na Iglesia Refugio. En ik wil voor morgen en ieder hier uitnodigen om aanwezig te zijn. Live in Refugio Kerk. E tema lo vai estar. En het thema zal zijn. E propósito. Sí, me está viendo, ella puede darse, sorry. Isso. Não há com o projeto. Isso não vai me. Show. Não, eu não quer abrir mais, ele quer pegar. Produtivo por avisar, não sei produtivo mesmo? Sim, lá me cuebo ter e buscar me sobre a tua do aqui. Cuia rapidamente aqui. Una cor vai aqui. Show. Ok, vai vir o schermo. Com tal, lá em vista aqui também, Jennifer, se é humano tem pergunta, não pode escrever não. Alvas, quizás não pode mandar, se que bom, se que não sei. Nós temos sowieso e já domingo o poder de Deus nos é hora aí. Também está contestando, te caminha, nós tem conhecimento, ok? Oké, terwijl we wachten op de thema, die komt eraan, die is ondertussen eraan. Het was een beetje te lang.
We zullen zondag alle thema's behandelen. Alle vragen Oh gaan ja, ik behandelen. weet het. De vragen kun je dan schrijven en geven aan zuster Jennifer en ze zouden zondag behandeld worden. Yes. Eu pergunto não que agora eu tava tem pergunta só como mira den chat, anto esse mas que ele opkap. Dus esse te kama. Ik heb 1 vraag gezien in de chat, die heb ik al opgeschreven, dus die hebben we al. Dus me quera pedir hermana Jenny, você pora delitar-nos e cantica de tema, anto assina que nosso manchete lo clausurar para nós com uma palavra de oração. Ik wil zuster Jenny vragen om om de lied te zingen. En zuster Shetty zou ons sluiten met een gebed. Ok, boa noite, Romana. Teka, tema lied, e eu vou assim aqui. Mitum parti feliz de familia de Dios, lavada en el fuente, mitad limpia. Junto con Jesús nuestra cana segura, mitum parte de familia de Dios. Lobo tende nuestra visa, rumanan akinan, tapaso nos tu familia y nos turta unin. Ora está sufriendo, nos turta sintie, y en cada victoria nos turta goza. Mitum parte feliz de familia de Dios, lavada en el fuente, mitad limpia. Junto con Jesús nuestra cana segura, mitum parte de familia de Dios. De casa de pobre, pai palacio de rei, mita mais com estrangeiro, canto novo miti. Mi casa eterno, su poder está de mí. Minta digno de nada, alabase a Dios. Mi tu parte feliz, familia de Dios, lavada en el fuente, mitad limpia. Junto con Jesús nuestra cana segura, mitum parte de familia de Dios. Amén. Amém, hermana. Mas dank je, ik kan die thema. Eigenlijk, nós estava tendo special, pero me alubida, riba especial. Ik quero pedir, oh, sorry. Nee. Bedanken zuster voor het themalied. We hebben eigenlijk een speciaal welke ik was vergeten. Hermana Jenny, ik kan die kata hopi bonita kanta. Zuster Jenny, het lied was heel mooi gezongen. Muito agradecido por pensar. Ik bedank je hiervoor. Nuestra mamá te. Amen, hermana. Zuster Beulah is er. Amen, zuster. Hermana Beulah por toch teletranos especial. Sim, tem. Dank je, hermana. Zou u het lied voor ons willen zingen? Vamos interceder para o povo. Even wachten, geef me 1 moment. Ja. While strolling through the fields of time, there are many things to see, but nature is the greatest sight that there could ever be. The greatest of them all to me
is how the world was formed, and why the roses has to live each day among the thorns. One day among a world of thorns, the rose began to grow. It was the greatest gift of God this world will ever know. It was the will of God to show that since the world was formed, there had to be a rose to live and die among the thorns. Along the road to Jericho, a man was left to die. There, like feather from the rose, 2 men had passed him by. A neighbor and a friend came by and saw his lifeless form. With love he took good care of him. A rose among the thorns. One day among a wood of thorns, a rose began to grow. It was the greatest gift of God this world will ever know. It was the will of God to show that since the world was formed, there had to be a rose to live and die among the thorns. 2,000 years have since been gone, since God looked down in love. There in the town of Bethlehem, a rose began to bud. It lived to bloom until one day was crushed without full frown. And then in love from God above, was moved to higher ground. One day among a wood of thorns, a rose began to grow. It was the greatest gift of God this world will ever know. It was the will of God to show that since the world was formed, there had to be a rose to live and die among the thorns. There had to be a rose to live and die among the thorns. Amén, amén, hermana. Masha, masha, Amen. masha, dai, Amen. Miss Ruby bonita. Amén, amén. Gloria a Dios. Amen, amen, zuster. Hartstikke bedankt. Heel erg mooi. A nice song, Prijs Lola. de Heer. A nice Thank song. you, Tati. Nos por passa, hermana, nos por passa por palavra de oração, mas não nos por cera, hermana Chatty. We Amen. gaan nu voor het eindgebed. Não está de no cielo, que o nome seja santificado. Tata Santo, Tata de amor, nós está com gratitude no nosso coração, Senhor. Nós está vindo nesse momento aqui bodilante, pedindo ao Senhor que por perdonar-nos pecados e limpia-nos de toda impureza, ó Senhor. Nós queremos danke, Senhor, para quem botar. Danke para esse sábado que botou nós, Senhor. Danke que botou um Deus de amor, assim que botou depositar bom amor também em nós, Senhor. E danke, Senhor, para a graça, para a santificação e a paz que botou para cada de nós, Senhor. Dando nossa força para nós por aceitar todo o regalo que botou para nós, Senhor, e que a graça por brotar de nós, Senhor, que dia que nós conhecemos, esse minha que agora plantado de nós por receber palo e de uma fruta, não, Senhor, assim que outro não também por desfrutar de amor, divo e bondade e boa misericórdia. Senhor, bendicionai sábado aqui grandemente, Senhor, e bendicionai cada de nós. Assim, Senhor, que nós podemos experiência nova e dulce durante esse sábado santo aqui. Dando nos paz e gozo de nosso coração, para nós poder desfrutar de toda a bendição que você tem para nós, Senhor. E ajuda-nos, Senhor, ajuda-nos, nós a reconhecer que nós somos pecadores na bendita e pecar. E, Senhor, nós não podemos salvar-nos mesmos. Talvez nós também cerca boa tata para por guiar-nos de nos vida e do mundo aqui. Mientras que o bem está acercando, que nós podemos preparar dia tras dia, para nós poder receber a glória dia que o bem riba no penal de cielo.
Tata Santo, queda junto conosco durante a noite aqui e bendicionar-nos grandemente e nossa família, e também nossa coda riba nanco, também por aí bendição especial. Guia-nos, Senhor, durante a noite, queda junto conosco, acompanhar-nos, Senhor, e seguir conosco durante o inteiro sábado e dona-nos de boa paz. Nós chamamos danke, Senhor, para a palavra de sabedoria que nos por assim por dizer a noite, ó Senhor. Ajuda-nos, Senhor, que nós por pôr toda essa na prática de nossa vida. E nos por corda, Senhor, que a bota isso com a criar nós e a bota isso com sa melhor para nós, Senhor. Nós te chamamos danke para todo conselho não, que boa lá atrás para nós, assim que nós por papel over de nada e nós por corda outro. E ele qual não que da boa desejo para conosco, assim que nós por viver uma vida bendicionar, maneira a bota desejar para nós, ó Senhor. Queda junto conosco e queda durante a inteira campanha também, Senhor, assim que nós por seguir sim de nossa relação matrimonial e es não que rondo, Senhor, assim que nós por viver uma vida conforme de boa vontade. Danke, Senhor, por estar junto conosco. Danke por boa bondade, boa misericórdia e boa paz que você tem para cada de nós. Queda junto conosco e bendicionando-nos e santificando-nos durante o sábado aqui. Nós pedimos, nós agradecemos junto com o dom de nós pecados, de nome santo e dulce de Cristo Jesus. Amém. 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 Amém, amém. Zuster Chetty, dank je voor een bonita oração. Amen. Amen. Ik wens iedereen een hele fijne